Wat ik kan vertellen van deze watermolen met het mooie waterrad hier ook op de achtergrond is dat het dateert uit 1762. Het is een oude lakenmolen geweest in de tijd van meneer van Clermont, die zijn hoogtijdagen hier in de 18e eeuw had in deze prachtige omgeving. Hij had kasteel Vaelsbroek en kasteel Bloemendaal als zijn buitenhuisjes, zeg maar. En hij had een lakenfabriek in het centrum van Vaals, waar hij zijn fabrikage deed. En deze specifieke watermolen die is ook in gebruik geweest in de geschiedenis als graanmolen, als kopermolen, als volmolen. Dus hij heeft vele functies gehad. En het leuke authentieke van deze molen is dat het binnenwerk nog steeds behouden is gebleven en monumentaal is. En dat is weer terug te vinden aan onze bistro. Dus hij is in principe met waterkracht aangestuurd geweest, maar hij is in het verleden dus ook al met die dieselmotor aangestuurd geweest. En daarvoor was dus voor de rook weg te halen was die grote schoorsteenpijp, ja, die natuurlijk nu ook weer een hele mooie allure heeft voor de locatie aan zich. Deze molen kan nog in theorie ook operationeel zijn, dus wij kunnen hem nog in gebruik nemen mochten wij dat wensen. Voor de hedendaagse bedrijfsvoering als hotel is dat natuurlijk niet meer noodzakelijk. Maar hij is nog precies, hij is ook in monumentale staat, dus dat betekent dat hij ook beschermd is. Dus wij mogen, als we zouden willen, het veranderen, mag niet. Dus het is echt een historische molen wat dat betreft. Het vergt veel onderhoud, dus op het moment dat je hem laat draaien zul je ook hem heel erg veel moeten insmeren met hele goede olie. We hebben een hele tijd ervoor gekozen in de geschiedenis om het wel zeg maar 1 keer per week flink te laten draaien. Maar op het moment dat hij dan niet goed geolied was, dan wilde hij midden in de nacht, meestal midden in de nacht zal je altijd zien, wilde hij wel eens gaan aanlopen. En dat geeft een enorme geluidsoverlast, waardoor al onze gasten die dan op dat moment weinig begrip hebben voor het historisch besef, zeg maar gewekt werden. Dus vandaar hebben we ervoor gekozen om hem ook niet meer te laten draaien in die zin. Gemeente Vaals had circa 10 watermolens, of in ieder geval molens, waarvan een 8-tal panden eigenlijk of niet meer als zodanig herkenbaar zijn, of zelfs soms helemaal verdwenen.
En als we het hebben over de watermolens die echt in Vaals nog herkenbaar aanwezig zijn als watermolen, met het kenmerkende schoepenrad bij wijze van spreken aan de gevel, dan hebben ze het over de Vaalsbroekermolen bij Kasteel Vaalsbroek en de Frankhofmolen. En dat zijn nog rijksmonumenten inderdaad. Watermolens zijn inderdaad van grote waarde voor de gemeente Vaals. Dat had met name natuurlijk te maken, het predicaat Citaslo wat de gemeente in 2011 had ontvangen geeft dat eigenlijk al aan. Hè. Dat is een predicaat wat eigenlijk werd toegekend aan gemeentes kleiner dan 50.000 inwoners. En waarbij met name de kwaliteit van leven in de gemeente hoog in het vaandel steekt. En daar hebben ze natuurlijk ook, als aspect daarvan, hebben ze natuurlijk ook te maken met de fysieke leefomgeving. Ja. Als je boete in het buitengebied rondvuurt, maar ook in de kern van Vaals, of in mindere mate ook in de Miers en in Veilen, dan liggen er natuurlijk heel veel rijksmonumenten, beeldbepalende karakteristieke panden. En die willen ze als gemeente natuurlijk graag behouden. Vaals had honderden rijksmonumenten en beeldbepalende panden. En dus houdt zich eigenlijk als gemeente in de voet schieten als met zo'n prachtig buitengebied en met zo'n historisch centrum vervolgens er niks mee zou doen of in ieder geval die panden zou zouden verloederen of vervallen. Maar de gemeente had in het beleidskader staan, met name in de bestemmingsplannen en ook in de beleidsregels die daarover opgesteld worden, dat voor eigenaren van die panden eigenlijk wat ruimere gebruiksmogelijkheden willen geven. En dan mocht je bijvoorbeeld denken aan iemand had bijvoorbeeld een carréboerderij, ziet dat pand vanwege de voormalige functie eigenlijk te groot werd. En dan kunnen we onder bepaalde voorwaarden verlenen van bijvoorbeeld medewerking via een vergunning aan het realiseren van een vakantiewoning. Maar het landgoed is eigenlijk in een heuvel gebouwd. Het kasteel is tegen een heuvel aangebouwd. En dat gaat allemaal in plateaus naar beneden en dat water dat stroomt allemaal door en het eindigt dan hier in de Zeltserbeek die dan doorstroomt en uitkomt in de Geul. Hij gaat recht tussen de beide panden van het hotel stroomt hij door en hij gaat hier onder de weg door richting de volgende molen die een stukje verderop ligt, richting Holstad. Dus die molens zijn wat dat betreft allemaal weer aan elkaar verbonden. En aan die landgoederen eigenlijk ook. Dan kun je ook prachtige wandelroutes langslopen trouwens.